Dames en heren, goedenavond en van harte welkom bij deze uitzending van de lokale omroep Rosa. Wij zijn vanavond rechtstreeks bij u in de huiskamer om u getuige te laten zijn van de opening van het kabelnet Horst. Wij zullen gaan starten met een informatiefilmpje, zo aanstonds over de aanleg van het kabelnet. En we wensen u allemaal heel veel kijk- en luisterplezier. Dat is echter wel eens anders geweest. En dat is nog niet eens zo lang geleden. Het venster bracht ons de wereld in zwart-wit. En ook heel overzichtelijk. In kleine porties. Het venster stond op een kier. In deze tijd worden we verscheurd door indrukken. Ons venster op de wereld is in een flatgebouw veranderd. We switchen van raam naar raam. Van programma naar programma als volleerde kanaalzwemmers. Dit alles kan dankzij de kabel. Het begint bij het ouderwetse graafwerk ten behoeve van de ultramoderne technieken. De kabels die in de grond onder onze stoepen verdwijnen, vervoeren straks de radio- en tv-signalen die soms wel 70.000 kilometer hebben afgelegd om ons te bereiken. Deze signalen komen via de Melkweg, kabeltelevisie. Het begin van de kabeltelevisie begint op de tekentafel. Het gaat daar niet alleen om de panden die moeten worden aangesloten of om de straten waar de kabels moeten komen, maar het gaat om een totale en grondige voorbereiding met vele facetten, vooral ook financiële. Het vernuftige systeem waarmee de kabels worden aangelegd, laat geen enkel spoor na in welk liefdevol aangelegde tuin dan ook. De kabel komt uw woning binnen op de plaats die u zelf graag wilt. Er mogen geen sporen achterblijven. Niet in de tuinen, niet in de straten en natuurlijk ook niet in de woningen. Vandaar dat de firma die de kabel aanlegt allerlei speciale vakmensen in dienst heeft die dan ook van alle markten thuis moeten zijn. De toeristische waarde van tuinen en straten moet volledig intact blijven. De radio- en televisiesignalen volgen een traject met vele aftakkingen voordat ze in de huiskamer arriveren. Het kabelnet heeft een aantal knooppunten die herkenbaar zijn aan de kasten die langs de weg staan opgesteld. In deze kasten is elke woning aangesloten op de eindversterker met een aparte kabel. Hierdoor zullen er in de toekomst dan ook heel weinig storingen voorkomen. De kabel waarmee het kabelnet is aangelegd is een speciale glasfiberkabel. Elke ader van deze kabel is goed voor 32 televisiekanalen en 48 hi-fi audiokanalen die met de snelheid van het licht door deze kabels vervoerd worden. In de verdeelkasten wordt, wanneer het net klaar is, door de PTT het inmeetwerk verricht. In samenwerking met de firma die de kabel heeft
aangesloten. Als alles in orde is, dan wordt door de PTT het signaal gegeven en is het net gebruiksklaar. Alle ontvangstapparatuur wordt door de firma die het net heeft aangelegd gratis voor u afgesteld. Aan het einde van de proefperiode zult u door dezelfde mensen bezocht worden om te kijken of u een abonnement wilt nemen. Dit kunt u doen door middel van de kaart die u wordt geleverd in te vullen. Natuurlijk hebt u nog op vele manieren gebruik van de service van het bedrijf dat de kabel heeft aangelegd. U kunt bijvoorbeeld uw oude antenne gratis door deze firma van het dak laten verwijderen. Natuurlijk wordt ook op veel meer manieren service verleend. U kunt bijvoorbeeld tot 's avonds 9 uur bellen en u wordt dan zo snel mogelijk geholpen zonder dat u voorrijkosten dient te betalen. Natuurlijk zal de firma ervoor zorgen dat alle modificaties direct worden aangebracht, zodat de kans op storingen zo klein mogelijk zal zijn. De allermodernste modificaties worden telkens in het systeem aangebracht. De maatschappij waar het signaal uiteindelijk vandaan komt, is gevestigd in Echt. Hier staat de modernste apparatuur opgesteld om ervoor te zorgen dat u een optimale ontvangst hebt. Van hieruit gaan de signalen naar het eindstation en dat eindstation is uw huiskamer. We hopen dat u heel veel plezier zult hebben van de aansluiting op het kabelnet. En wij wensen u dan ook heel veel kijkplezier en veel plezier vanavond met de ingebruikstelling van het kabelnet Horst. Goedenavond, dames en heren, hier in het gasthuis. Uiteraard ook goedenavond aan de mensen thuis. Hartelijk welkom. Een bijzonder welkom wil ik toch uitspreken aan onze burgemeester, de heer Versol, de wethouders, mevrouw Buijsen, de heren Perenbooms en Driessen, alsmede ook de gemeentesecretaris hebben gezien, de heer Oothuis en echtgenoten, en verder alle andere aanwezige raadsleden. Natuurlijk ook het voltallig bestuur Stichting Kabelnet Horst en de heer Kik namens de participerende bedrijven. Natuurlijk ook welkom, en ik mag ze zeker niet vergeten, de lokale omroep Rosa. Verder natuurlijk alle andere aanwezigen hier in deze zaal. Het doel van deze avond
Het officieel in gebruik nemen van het kabelnet in de gemeente Horst. Je zou als stichting Kabelnet natuurlijk kunnen zeggen, ach, kabel in de grond en zand erover. Maar zoiets mag je natuurlijk niet ongemerkt voorbij laten gaan. Vandaar dan ook deze feestelijke avond met een iets wat officiële eerste gedeelte. Straks rond de klok van 9, het zal wel 9:15 worden, starten we met een fleurig cultureel programma. Toch is het misschien even goed heel even dus terug te kijken hoe het allemaal is begonnen. Het is alweer 8 jaar geleden, dacht ik, dat wethouder Perenbooms namens het CDA het kabelnetfenomeen in onze gemeente dropte. En toch duurde het tot begin 1986 voordat er daadwerkelijk beweging in het project kwam. Er werd een stichting Kabelnet Horst in het leven geroepen. En daarna ging het echt snel. Nu zijn het 7 personen uit die stichting die vele vrije tijdsuren gestopt hebben in iets wat meer dan de moeite waard is. Hoe deze mensen dat aanvaarden, weten zij zelf natuurlijk het beste. Mag ik daarom de voorzitter van de stichting Kabelnet Horst, de heer Henk Raaimakers, uitnodigen voor zijn woordje. Goedenavond, dames en heren in de zaal. Goedenavond, kijkers thuis. Namens de stichting Kabelnet Horst heet ik u van harte welkom bij de officiële ingebruikname van het Horster kabelnet. Ik wend mij nu toch weer even naar de belangrijkste mensen hier aanwezig, namelijk de kijkers thuis, die immers onze abonnees zijn. Helaas hebben wij u niet allemaal hier kunnen uitnodigen in het gasthuis, maar ik hoop toch dat u zich erbij voelt horen. Juist hierdoor blijkt de kracht van het medium kabeltelevisie. Horst van nature ondernemend, zo stond het op de uitnodiging aan de genodigden. En inderdaad, Horst heeft er weer een voorziening bij. Voordat andere ambitieuze plannen in Horst zijn gerealiseerd, heeft Horst nu al de beschikking over het metro. Niet met treinstellen natuurlijk, maar wel ondergronds en zelfs met een transportsnelheid die bij een echte metro niet mogelijk is. Ik heb het dan over het kabelnet dat Horst Centrum en de kerkdorpen Amerika, Meetrik, Melderslo en Hegelsom met elkaar verbindt. En zelfs nabuurgemeentes zijn of worden aangekoppeld, zodat Horst op dit punt ook nog een regionale centrumfunctie vervult. Maar helaas is het ook zo dat opstappen en meereizen niet voor iedereen mogelijk is. Alleen de mensen in het zogenaamde machtigingsgebied worden voorzien van signaal. Dat is helaas niet anders en komt omdat de stichting Kabelnet Horst nu eenmaal ook als opdracht heeft te zorgen voor een economisch verantwoorde exploitatie. Ook in Horst Centrum zijn nog een aantal kleine systemen niet aangesloten op het kabelnet. We zullen met de huidige eigenaren daarvan zo snel mogelijk overnamebesprekingen gaan voeren. De stichting hoopt in ieder geval dat het in de toekomst mogelijk zal zijn elke inwoner van Horst van tv- en radiosignalen te kunnen voorzien. Dit hangt, afgezien van financiële aspecten, ook af van nieuwe technologische ontwikkelingen. De stichting zal deze mogelijkheden op de voet volgen. Voor zeer veel mensen is televisie immers, u hebt het bij de inleiding aan het filmpje gezien op de televisie, een venster op de wereld. Vooral door de stormachtige ontwikkelingen op telecommunicatiegebied zal deze wereld steeds meer op een groot dorp gaan lijken. Voor andere mensen is de tv
zelfs een huisgenoot die ze niet kunnen of willen missen. Ruim 5 jaar geleden werd op gemeentelijk initiatief de Stichting Kabelnet Horst opgericht met als opdracht het aanleggen en exploiteren van een kabelnet. 5 jaar is natuurlijk een lange tijd. En ik hoor dan ook wel eens, had dat niet wat korter gekund? Misschien wel, zeg ik dan. Maar in ieder geval zitten aan die lange aanlooptijd toch een aantal positieve aspecten. Allereerst ziet het er naar uit dat door de gedegen voorbereiding het aantal abonnees voor het eerste jaar circa 85% zal bedragen van het aantal potentiële aansluitingen. Ten tweede hadden we de primeur de eerste gemeente in Noord-Limburg te zijn die haar radio- en tv-signalen via het glasvezelnet van de PTT geleverd krijgt. Dit garandeert, naar onze mening, in de toekomst een kwalitatief goed en uitgebreid zenderpakket. Bij een dergelijke officiële opening hoort ook een geschenk. En juist door de koppeling van de PTT, juist door de koppeling aan het PTT-net, kunt u vanaf 11 uur vanavond de zenders BBC 1 en BBC 2 ontvangen. Omdat het niet mogelijk was die zenderkanalen in beeld te brengen, noem ik even de kanalen waarop u vanaf 11 uur vanavond, en u ziet nou het testbeeld van BBC 1 in beeld komen. Ik noem nu de kanalen waarop u vanaf 11 uur vanavond BBC 1 en BBC 2 kunt ontvangen. En dat zijn, als ik goed geïnformeerd heb, voor BBC 1 kanaal 5 plus en voor BBC 2 kanaal 4 plus. En omdat het bijna Sinterklaas is, kan ik ook nog mededelen dat dit gepaard gaat zonder een tariefsverhoging. Rest mij nog een groot aantal mensen te bedanken voor hun inzet en medewerking in de afgelopen 5 jaren. En hierbij denk ik aan de gemeentelijke werkers van het eerste uur, onze oud-voorzitter, portefeuillehouders, medebestuursleden, adviseur en alle mensen van de bedrijven die betrokken waren bij de daadwerkelijke aanleg van het kabelnet. Om te vermijden dat ik per ongeluk iemand zou vergeten, noem ik liever geen namen. Een woord van dank ook aan de directie van de Doorgaanschool en Jong Nederland voor de genoten gastvrijheid tijdens de aanleg van het kabelnet. Ook bedank ik het bestuur van de woningbouwvereniging Noord-Limburg en de besturen van de diverse gemeenschappelijke antenne-inrichtingen voor de prettige sfeer waarin de diverse onderhandelingen zijn verlopen. Ik bedank verder alle mensen die hebben meegewerkt om deze Horsteravond te organiseren en de vele mensen voor en achter de schermen. En natuurlijk de Rosa, die de beelden bij u thuis brengt. Tot slot wil ik nog bedanken het gemeentebestuur en het college van burgemeester en wethouders voor het in de stichting gestelde vertrouwen. Als afsluiting wens ik u allen hier in de zaal en thuis veel kijk- en luistergenot toe. Ik dank u voor uw aandacht. Dank u wel, meneer Rijmakers. Dan is nu het woord, denk ik, aan onze burgemeester. Burgemeester, als u ooit de kans dus krijgt voor live op de televisie te komen, die kans die is er nu. Ik nodig u uit hier het woordje te komen zeggen. Eerst eens kijken of de ambtsketen goed zit. Geachte voorzitter, dames en heren hier in de zaal, beste mensen thuis. Het college van burgemeester en wethouders heeft graag gehoor gegeven aan het verzoek om hier vanavond aanwezig te zijn bij de feestelijke ingangzetting van het kabelnet in Horst.
En het feit dat ik de ambtsketen heb aangedaan is niet zozeer gelegen in het feit dat bij binnenkomst mij de keus werd geboden om lichtelijk geschminkt achter deze camera, achter deze katheter te gaan staan en kijkend in de camera naar de mensen in de Horster huiskamers, maar meer om te onderstrepen dat het college, het gemeentebestuur, deze gebeurtenis inderdaad als weinig andere een geweldig feit van geweldige importantie vinden. Waarom is dat zo? Er gebeurt zoveel op een dag wat te maken heeft met de goede gang van zaken in Horst. Zojuist nog is het college getuige geweest van de opening van een belangrijke zaak, een belangrijke dienstverlenende zaak in de Steenstraat hier in Horst, waarbij ook talloze mensen rond deze initiatiefnemers gestaan hebben en beaamd hebben dat waar Horst ondernemend wil zijn, er iets tot stand kan komen dat in de hele regio gezien mag worden. En wat is er fijner voor Horst dan gezien te worden in de regio? Niet alleen in de Horster huiskamers, maar ook daarbuiten. Toch is het aangaan van een onderneming om te komen tot een kabelnet hier in Horst een onderneming die niet van de ene dag op de andere is mogelijk geweest. En wethouder Peer Boms die mij heeft toevertrouwd dat hij een van de vroede vaderen geweest is die aan de wieg heeft gestaan van dit evenement, van deze avond, 5 jaar geleden of 6 jaar geleden, zegt het ook, goede dingen hebben ook soms de tijd nodig om te rijpen, om tot wasdom te komen, om geaccepteerd te worden bij de mensen. En dit is zo'n aangelegenheid. Waren wij wellicht 5 jaar geleden al met leidingen de grond ingegaan, hadden wij wellicht ook een aantal kinderziektes moeten overwinnen. Nu kunnen we zeggen dat we met deze glasvezel die hier onder de trottoirs in dit schone dorp zitten en op onze kerkdorpen de meest geavanceerde, de meest moderne voorzieningen hebben op dit gebied. En u hebt gehoord dat ook aftakkingen wellicht van deze hoofdkabel ook de regio ingaan. Dan ziet men toch dat beleid ook niet geforceerd moet worden, dat dat ook geaccepteerd moet worden bij mensen die het tot stand willen brengen en ook bij mensen die die techniek in hun handen hebben. Een jaar is er daarna, we herinneren ons nog uit de krant hoe wethouder mevrouw Buijsen gehurkt bij zo'n kastje het startsein gaf van de eerste verdeling, van de eerste aansluiting. Een jaar geleden is het dat zij dat deed en nu staan wij hier gezamenlijk rond het feit van de feestelijke oplevering, de feestelijke inwerkingstelling. Er is inderdaad sprake geweest van goede weersvoorzieningen, men heeft goed door kunnen werken, men heeft ook zeer con amore kunnen werken. Techniek, bestuur, gemeentebestuur en alle die bij dit project betrokken zijn geweest. De vele miljoenen, moet ik zeggen, de vele miljoenen guldens die nodig zijn om zo'n systeem aan te leggen, zijn door de gemeenteraad als een rekening-courante overeenkomst met de Stichting Kabelnet Horst geaccordeerd om daarmee ook die rimpel te effenen. En een rimpel te effenen zonder dat op enig moment de inwoner van deze gemeente daarover aangesproken moet worden. Vele aansluitingen kunnen zo tot stand worden gebracht. Waarschijnlijk 5000 aansluitingen waarvan wij aannemen op basis van ervaringsgegevens dat 95% zal komen tot aansluiting op dit net. Een goed product kan worden geboden, technisch goed, maar denk ik, en dat hoop ik ook, inhoudelijk goed. Want zo'n stichting, zoals deze hier vanavond u dat kabelnet presenteert, kan zich gesteund weten door bijvoorbeeld de ROSA. Het is al eerder door de vorige spreker aangehaald, door de ROSA die ervaring heeft, vele jaren ervaring heeft op het gebied van uitzenden, voornamelijk op grond van radio-uitzending, maar zeker ook, en dat is al vele malen bewezen, in het circuit dat zij met name bedienen rond Berkelheim met tv-uitzendingen.
En ook op de tijdens de Hilto-dagen hebt u alle in uw huiskamers kunnen ervaren hoe zij omgaan met dit medium en hoe zij kunnen komen tot producten die gezien mogen worden vanwege hun kwaliteit, maar ook vanwege hun amusement in onze huiskamers hier in Horst. De gemeente wil daar eigenlijk wel op aansluiten. De gemeente die van zichzelf zegt dat ze van nature ondernemend is, die van zichzelf zegt dat zij het agrarisch BOVO-centrum willen zijn hier in Zuidoost-Nederland. En BOVO, dat is zo'n kreet die men tegenwoordig graag bezigt hier in Horst. Het heeft niets te maken met bobo's, die zitten in de voetballerij zoals u weet. BOVO is het woord dat staat voor bedrijfsleven, onderzoek, voorlichting en onderwijs. En als ik dat zeg, onderwijs, dan weet u natuurlijk ook dat wij spreken over het agrarisch onderwijs op middelbaar niveau, waarnaar wij aannemen in de komende maand toch de beslissende stem gehoord zal worden. Maar als wij spreken over voorlichting, bedoelen we niet alleen voorlichting op het gebied van die agrarische zaken, maar bedoelen wij zeker ook een goede voorlichting die hoort bij een modern openbaar bestuur, bij een moderne gemeente. En wanneer wij dan bij tijd en wijle reeds hebben kunnen genieten van de producten die op dit gebied tot stand gebracht zijn. U hebt alle in september de gemeenteraad aan het werk gezien. Door toeval, omdat ik er niet was, in bekwame handen van de lokale burgemeester, de heer Driessen. Wellicht is in de toekomst op meerdere momenten denkbaar dat de gemeente naar buiten zal treden bij zo'n gelegenheid of bij een feestelijke andere gelegenheid. En ik denk dat wanneer wij ernst maken met de openbaarheid van bestuur, van een goede voorlichting, wij zeker ook gebruik zouden kunnen gaan maken in de toekomst, mits daar goede mogelijkheden voor geboden worden, mits daar goede overeenkomsten over te sluiten zouden zijn en mits de betaalbaarheid daarvan voor de gemeentelijke hand ook tot aanvaardbare proporties zou kunnen komen. Ik spreek althans die hoop uit dat dat met de komende jaren in ieder geval tot werkelijkheid kan worden gebracht. Mij rest in ieder geval nu mijn respect tot uitdrukking te brengen voor degenen die gewerkt hebben aan deze feestelijke opleveringen van het kabelnet Horst. Mijn respect uit te drukken voor de werkers van het eerste uur die het initiatief durfden te nemen. Mijn respect voor degenen die het tot stand brachten, bestuurlijk gezien, technisch gezien. En ik denk dat ik daarbij zeker de dank mag concentreren op degenen die in het bestuur zitten, de voorzitter en de andere bestuursleden van de Stichting Kabelnet Horst, die ons vanavond op het punt hebben gebracht waar wij alle hier in de zaal, maar ook de mensen thuis, van harte gelukkig mee zijn en waar wij van harte dit bestuur mee willen feliciteren. Ik dank u wel. Dank u wel, burgemeester. We gaan verder met iemand die namens de bedrijven spreekt en die het project hebben gerealiseerd. En dat is de heer Kik. Mag ik de heer Kik uitnodigen hier achter de preekstoel plaats te nemen. Dames en heren, kijkers, goedenavond. Ik zou willen openen met de partijen namens wie ik hier spreek en mijzelf voor te stellen. Ik ben medewerker verbonden aan een raadgevend ingenieursbureau voor telecommunicatieprojecten en als zodanig belast geweest met de directievoering gedurende de aanleg van de KAI Horst. De partijen namens welke ik spreek zijn dan ook partijen welke betrokken zijn bij de aanleg. Te weten voor de levering van materiaal en engineering Philips Nederland, voor graafwerk en installatie ETSAS BV, voor levering van televisie, radiosignalen PTT Telecom Maastricht en zoals gezegd voor de directievoering het kantoor waar ik werkzaam ben Interkai BV. Zoals u inmiddels ervaren hebt is kabeltelevisie in Horst een voldongen feit. Alhoewel de weg tot het nemen van het besluit een lange is geweest, is de uiteindelijke realisatie zeer voorspoedig verlopen.
Sinds 1983, Horst heeft bij ons een heel kort projectnummer, zijn wij betrokken bij de voorbereiding voor de aanleg van de kaai Horst. In de afgelopen jaren heb ik dan ook gedurende menig, vooral avondelijke uurtje, de stichting mogen meehelpen om politiek Horst over de streep te krijgen. Als de voorzitter de vergadering opende met "ik wil vanavond niet zo laat maken", wist ik vrijwel zeker dat het wel een uur of 12 zou worden, eer ik thuis was. En ik moet hierbij dan wel als verzachtende omstandigheid aanvoeren dat ik 3 kwartier hier vandaan woon en dus nog terug moest reizen binnen die tijd. Maar in 1989 werd dan uiteindelijk het groene licht gegeven en kon in oktober worden aangevangen met de aanleg. In precies 1 jaar zijn 105 kilometer sleuf open en dicht gemaakt, zijn 290 kilometer kabel gelegd en zijn 400 versterkerpunten geïnstalleerd. Alhoewel uiteraard de gunstige winter een niet onbelangrijke rol heeft gespeeld bij de aanleg, hebben de bij de aanleg betrokken partijen als een geoliede machine gefunctioneerd. Een niet uit te wissen factor hierbij is tevens het feit dat er geen ontvangstation gebouwd hoefde te worden, aangezien de signalen op een bijzonder vernuftige wijze via het PTT-glasvezelnet aangeleverd werden. In dit kader kan ik ook niet nalaten om onze projectleider Theo de La Haye te complimenteren, die als een niet makkelijk te omzeilen rots in de branding dit schip met waardige kalmte bestuurde. Namens de hiervoor genoemde partijen, Philips, ETSAS, PTT en onszelf, dank ik onze opdrachtgever, de Stichting Kabelnet Horst, voor het gestelde vertrouwen en wens hun een succesvolle exploitatie toe, welke overigens inmiddels met een uitstekend deelnamepercentage van start is gegaan. Als blijk van onze waardering heb ik hierbij het genoegen om namens vernoemde partijen aan de Stichting Lokale Omroep Horst een map met inhoud uiteraard aan te bieden, maar die, naar wij begrepen hebben, goed van pas komt bij de aanschaf van apparatuur. Mag ik de heer Van de Munkhoff en de heer Vullings hier uitnodigen om deze map dan in ontvangst te nemen? Meneer De Munkhoff. Dank u wel. Ik hoop dat u dit goed besteedt, maar dat zal ongetwijfeld. Ongetwijfeld. Dank u wel. Dank u wel. Mag ik de lokale omroep dan nog veel succes wensen en met de huidige uitzending en alle toekomstige uitzendingen en u danken voor de aandacht. Bedankt meneer Kik. Ik liet expres even Marcel en Louis Vullings hier staan, want ik heb zojuist nog een envelop gekregen. Heel leuk van de Stichting Kabelnet Venray. Bij deze Marcel. Hele leuke gesten uit Venray. Bedankt Venray. Zo, dames en heren, hier in het gasthuis, maar ook thuis, het officiële gedeelte zit erop. Dadelijk gaan we over tot het cultureel programma en dan mag ik lekker in het dialect beginnen. Zo hebben we dat afgesproken en ik denk dat het zo ook moet. Voordat we beginnen met het cultureel programma, want hier dadelijk zal het mannenkoor gaan plaatsnemen. Voordat we zover zijn, zal de Rosa een 12 minuten lang durende film over Horst promotie laten zien. Ik wens u veel kijkplezier en tot direct. In deze film gaat het om een gemeente. Een gemeente ver weg van de zee. Zonder imposante hoogbouw. Een gemeente waar je nog wel op je gemak kunt flaneren. Waar je geen zware industrie vindt die je de adem doet stokken. Een gemeente waar je jezelf nog kunt verstaan. Waar beleidsmakers zich niet achter zware deuren verschuilen. Kortom, Horst.
Waarom Horst? Nou, niet zomaar. Horst is namelijk een typische gemeente. In vele opzichten. Ontwapenend Limburgs. Landelijk groots. Aantrekkelijk voor velen. Ijverig en constructief. Horst is leergierig. En agrarisch uniek. Om met dit laatste te beginnen. Horst is het belangrijkste concentratiegebied van de champignonteelt in de hele Europese gemeenschap. Je vindt hier een groot aantal kweekbedrijven. De champignonteelt heeft in Horst een hoge standaard bereikt. En dat is geen kleinigheid. Het gaat al lang niet meer om zaaien en oogsten alleen. Ook champignonkwekers kunnen tegenwoordig niet zonder digitale hulp en zonder ingewikkelde machinerieën voor bijvoorbeeld klimaatbeheersing. Horst is beroemd om haar champignons. Je vindt ze haast overal. Aangeboden als vers product en geconserveerd. Want ook voor de conserve-industrie speelt Horst een niet te onderschatte rol. De machinaal oogstende kwekers beschikken hier over een ruime mate aan expertise en know-how. En over geavanceerde productiemiddelen. Dankzij deze champignons is in Horst een industrietak gegroeid waaraan je niet achterloos voorbij gaat. Machinaal geoogste champignons vinden op nog een derde manier hun weg naar het bord. Via grootverpakking richting grootafnemer. Bijvoorbeeld, om in de buurt te blijven, Bejaardenoord Berkelenheem in Horst. De champignoncultuur heeft Horst verrijkt met een opleidingsinstituut dat nergens ter wereld zijn gelijke kent. Het Centrum voor Champignonteeltonderwijs, het CCO. De praktijkschool voor iedereen die het champignonvak wil leren. Het CCO trekt internationale belangstelling. Jaar in, jaar uit. De volgens de nieuwste ontwikkelingen geoutilleerde instructiekwekerij van het CCO zal daar zeker iets mee te maken hebben. Opvallend is dat je in Horst bijna alle agrarische bedrijvigheid tegenkomt die je maar bedenken kunt. Deze gevarieerdheid heeft Horst de naam van agribusinessgemeente gegeven. En om nu te beweren dat ze er hier rouwig om zijn, niet terecht. Integendeel. Horst bedeelt zichzelf op dit gebied in Noord-Limburg een centrumfunctie toe. Overigens terecht. Horst heet immers ook wel eens het Wageningen van het zuiden. En wel hierom. Bijvoorbeeld vanwege deze proeftuinen, waar praktijkonderzoek plaatsvindt en problemen worden opgelost. Waar nieuwe ontwikkelingen het licht zien wat betreft boomteelt, fruitteelt en groenteteelt. Rassenonderzoek, ziektebestrijding, bloei en groei, bemestingssystemen, zaadteelt en ga zo maar door. En dan het proefstation voor de champignoncultuur. Een van de 7 landelijke bedrijfstakgerichte research-instituten. Maar het enige dat volledig op champignons is toegespitst. En dan de Nederlandse Algemene Keuringsdienst voor Boomkwekerijgewassen. Meer dan een keuringsdienst trouwens. Ze exploiteren hier namelijk ook een zogeheten vermeerderingstuin voor betrouwbaar, dus gezond teeltmateriaal. En dan de praktijkschool voor de pluimveeteelt en varkenshouderij, die samen met het Centrum voor Onderwijs in de Dierveredeling en de Rundveehouderij als onderwijs- en onderzoeksinstituut fungeert ten behoeve van een groot aantal agrarische beroepsgroepen. Het draait hier om specialistisch vakonderwijs, om specialistische informatievoorziening en om
Inderdaad, specialistisch onderzoek. En dan stuiten we in het Wageningen van het Zuiden natuurlijk ook op beroepsvoorbereidend onderwijs en op middelbaar landbouwonderwijs. Wel, en na studie komt arbeid. In Horst resideert een gevarieerd, respectabel aantal bedrijven. De meeste treffen we aan op het industrieterrein. Het ligt voor de hand dat een deel zijn service op de agrarische sector richt. Het is hier niet alleen studeren en werken wat de klok slaat. Ook Horst is niets menselijks vreemd. En geef ze eens ongelijk. Wie ontspanning zoekt, vindt hier snel het nodige van zijn gading. Ontspannende rust vind je volop in Horst. Natuur en natuurmonumenten liggen hier namelijk, we zouden bijna zeggen, voor het opscheppen. Kijk rustig mee. Sommige recreatievoorzieningen hebben een slagboom. En achter zo'n slagboom word je aardig verwend. Dit soort verwennerij biedt Horst zelfs in Duplo. Op hoog subtropisch niveau. De bungalowparken noteren samen liefst 2 miljoen overnachtingen per jaar. Dat Horst in meerdere opzichten een bruisende gemeente is, illustreert wellicht de jaarlijkse kindermarkt. Spannend voor de standwerkertjes. Fiets, dames en heren, 15 gulden in goede staat. Plezierig om er rond te snuffelen. Horst bruist opnieuw tijdens een ander jaarlijks festijn. Een festival, beter gezegd. Het theaterfestival. Op straat, inderdaad. Right here. It's your birthday, a wholehearted birthday. First of the year, champagne and beer. Where's the party? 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 Right here! De eigenheimse cultuur waaraan Horst zo rijk is, laten we hier vertegenwoordigen door het mannenkoor. Hobbyisme? Ja, hobbyisme. Op uitmuntend niveau. Ik zal nooit weer dronken zien, dat kwam van de klare jenever. Hoe is het om in deze gemeente te wonen? In elk geval is Horst een van de grootste Limburgse gemeenten. Althans, wat de oppervlakte betreft. Een dikke 80 vierkante kilometer. Je hebt Horst Centrum. En 5 kerkdorpen.
In totaal tellen we hier ongeveer 17.500 inwoners. De grootste groep is jonger dan 40 jaar. Dit verklaart misschien waarom het er in Horst zo nijver aan toe gaat. De voorzichtige balans slaat positief uit, denken wij. Wie in Horst woont, is een bevoorrecht mens. Niet terugdeinzend voor nieuwigheden. Integendeel, zoals we zagen, zijn de Horstenaren gelijktijdig trots op hun wortels. Op hun verleden. Dat koesteren ze. Horst, een typische woongemeenschap met opvallende kenmerken. Ijverig en vooruitstrevend. Uitnodigend en interessant. Bezienswaardig en ontspannend. Horst. Goedenavond voor de mensen die nou toespas inschakelen. Zo behoorde dat te zeggen natuurlijk, hè, als je een live uitzending hebt. Mensen hier in het gasthuis, ook weer welkom bij ons tweede gedeelte, het cultureel programma, zoals ik het straks heb gezegd. En dat is het ook. Ik zie trots, ik zie gruts, als je zo'n filmpje hebt gezien over Horstpromotie, dat je inderdaad in een Horstenaar ziet, een bevoorrecht persoon ziet het aan. Nou, laten we het toch maar met z'n allen dan op houden. Ik zie ook trots op de mensen die achter mij staan. Je zag ze net in het filmpje terug, het Horstermannenkoor. En ik moet ze even aan u voorstellen. Hier is het Horstermannenkoor onder leiding van Piet Tobben. Bedankt mensen voor uw hartelijk applaus. De dirigent Piet Tobbe is al 17 jaar, jawel, 17 jaar lang is hij al dirigent van dit Horstermannenkoor. Het Horstermannenkoor waar wij Horstenaren allemaal heel erg trots op zien. Afgelopen dinsdag zie ik eens even, deed ik toch eens heel stiekem af en toe, omdat ik het mannenkoor een warm hart toedraag, even op de repetitie geweest. En de dirigent heeft dat niet meer meegemaakt, maar nadat hij weg was, begonnen ze heel hard te zingen. En toen vroeg ik aan een van de leden, is Piet Tobbe nog geen? Nee, zei hij, want als het een heer is, durven we dat niet goed. Dat betekent natuurlijk dat hij een dirigent is die het allemaal heel goed in elkaar wil zien, de zang en de kwaliteit. Dat heet het Horstermannenkoor. Ik ga je nou laten zingen. Dadelijk dan zal Jan Schatterje, een lid van Heur, zal zelf de nummers aankondigen. Die kan het nog veel beter als ik. En ik zou zeggen, mannenkoor, zet je beentje voor, zet hem schrap. Zij gaan beginnen met Gegroet mijn Limburg. Geschreven door onbekend, stond er op mijn papiertje. Maar Piet heeft tegen mij gezegd dat het een zeker een heer Thijssen is geweest. En Thijssen hebben we in Horst zat, dus dat zal wel loslopen. Gegroet mijn Limburg. Uw aandacht, dames en heren, voor het Horstermannenkoor.
volgende nummer van het Horster Mannenkoor onder leiding van Piet Tobbe is Plovi. Dat betekent vaar, vaar. Het is een liefdesliedje uit Dalmatië en het is bewerkt door Rado Simoniti. Vrij vertaald betekent de tekst: vaar, vaar, diep is de zie. Anka, kleine Anka, gij ziet met hart en ziel van mij. O oerge zien als de zie zo diep. Anka, kleine Anka, met hart en ziel zie gij van mij. Het Horster Mannenkoor vervolgde het optreden met een Frans lied, ook gedragen net als Plovi Plovi. Het is van de componist Clément Jeannequin. Dit mooie, oude Franse lied vertelt ons dat wij moeten veranderen. Ons harten moeten veranderen. Want kijk naar de boom, de berg en de zee. Wij moeten ook weren, zoals de natuur. Maar dat klinkt nogal onwaarschijnlijk. Vandaar de titel Faisons le dire mensonger, laten we het leugenachtig nemen.
gaan nu over op de wat vlotteren toer. Schöne Annabel. Dit is een lollig Duits werkje dat licht en ritmisch gezongen wordt. Mooie Annabel wordt een dans gevraagd. Ze danst zo goed dat je wel met haar kunt dansen tot 's morgens 4 uur in de morgen. Er is niemand die zo goed kan dansen en draaien en kussen als die schöne Annabel. Avondliedeke van Jack Jacobs uit Venlo. Deze componist uit deze regio hebben wij op ons programma gezet omdat wij het wel aardig vonden om een uitbreiding te hebben in ons programma van Limburgse componisten. Via zijn zoon zijn wij aan dit werk gekomen en eigenlijk is het geschreven voor een dubbel mannenkwartet. Het is een heel sentimenteel en gevoelig geschreven liedje, dus pak uw zakdoek maar vast. is goed in tijgenhart te kijken, nog even voor wij slapen gaan. Of ik vandaag raad tot avond, geen enkel hart heb zeer gedaan. Vandaag raad tot avond, geen enkel
En vind ik in het kruis mijn schatten, dat ik in droefenis genas. Dat ik mijn armen heb gewonden, rondom mijn hoofd dat eenzaam was. Mijn armen heb gewonden, rondom mijn hoofd dat eenzaam was. Dat eenzaam was. Dan voel ik op mijn jonge lippen die goedheid als in avondzoen. Het is goed in het eigen hart te kijken en zo zijn ogen toe te doen. In het eigen hart te kijken en zo zijn ogen toe te doen. Zijn ogen toe te doen. In het eigen hart te kijken en zo zijn ogen toe te doen. Zijn ogen toe te doen. Ook het volgende werk is van een Limburgse componist, namelijk de Zuid-Limburgse Dortu. Het heet Strootmuzikanten en je zou het misschien wel als een ode kunnen zien aan de Joekskapellen. Want alle muzikanten hebben lol in het muziek maken, ook als het niet zo goed gaat. Dan houden ze er zich wel doorheen en ze plaren net zo lang totdat ze aan het refrein zien, want dat kennen ze iedereen. Ook de instrumenten, dat is niet alles. Ze hebben een hoorn met scheuren en ze hebben nou eenmaal gebrekkige talenten in hun midden. Maar door een goeie inzet weten we zeker dat ze al in een hemel komen. Want waar een wil is, is een weg. Alle muzikanten komen in een hemel, als er in de hel geen plaats meer is. De grootste horen zit vol scheuren, maar heeft nog eens zo'n orgeluid. De trommel roffelt uit en kleurt u. Waar is het telkens uit? Waar is het telkens uit? Alleen zijn zij geen virtuoos en samen samenspel is ook niet fijn.
man het refrein, dan zingt man het refrein. Hoempa, hoempa. Alle muzikanten komen in de hemel, als er in de hel, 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 in de hel geen plaats meer. Geen plaats meer is. Dames en heren, hier in het gasthuis en ook thuis. Nou, ik hier weer thuis zullen denken, dat was dan het leste van het mannenkoor, maar dat is niet zo. Ze hebben nog een schitterende finale voor. Op eerste plaats moet ik natuurlijk eerst even Jan Schatterje bedanken voor zijn prima presentatie. Jan, dat is gewoon gedaan. Je krijgt ook nog applaus weer, denk ik. En als je het mannenkoor dan zo zit staan, is het eigenlijk jammer dat je thuis de kleurentelevisie hebt. Het is allemaal zwart-wit, maar ik dacht dat ze er zelf ontzettend veel kleur aan hebben toegevoegd. Dat weet ik heel zeker. We gaan beginnen met de finale van ons Horster Mannenkoor en ze kregen dan medewerking van Thea en Petra Thijssen en Petri Boets. En aan de vleugel, aan de piano, zit dan Joop Mietelmeijer. En wat gaan ze dan doen? Horst, je ziet een plekje grond. Uw aandacht. Van al de dorpjes hier in het rond is hier mee werkelijk geleefd. Niet dat ik die anderen niet schoon genoeg vind, of dat ik door minder hem geef. Dat dorpje is Horst, waar ik altijd heb gewoond, en waar eens mijn weg heeft gestaan. Daar heb ik als peuter het lopen geleerd en als kind naar de school toe gegaan. Horst, gij ziet een plekje grond, ik zal ook niet gauw meer vergeten. Met op prachtig kleurenbond van bus en van wij en de beken. O dorp, dat geeft toch zo'n rustig gevoel, er zien er nog weinig als geen. Ik kreeg van Hollandelijk schoon nooit genoeg, Horst, gij ziet alles voor mij. De oorlog, hij is dorpje dat ik gevild, van als keer ik bleef weinig van staan. Maar het moreel van de mensen, dat wordt niet vernield. En ze zien weer aan het bouwen gegaan. En al wordt de dorpse mantel te eng. En al gruide ook uit tot en staat. Toch denk ik nog de aan de vroegere tijd. Denk als kind al 2 ogen heb gehad. Horst, gij ziet een plekje grond, ik zal ook niet gauw meer vergeten. Met op prachtig kleurenbond, van bus en van wij en de beken. O dorp, dat geeft nog zo'n rustig gevoel, daar zien er nog weinig als geen. Ik kreeg van Hollandelijk schoon nooit genoeg, Horst, gij ziet alles voor mij. Horst, gij ziet een plekje grond, ik zal ook niet gauw meer vergeten. Met op prachtig kleurenbond, van bus en van wij en
hartstikke gevuld. Er zien er nog weinig als geen. Ik kreeg van Hollander het schoon nooit genoeg. Ons is het alles voor mij. En de pluimkes natuurlijk voor de dirigent Piet Tobbe. Mijn assistente, daar mag ik ook gerne applaus voor hebben, Vera Herraats. Piet, proficiat met uw optreden. Mannenkoorleden ook proficiat met het schitterend optreden. We hebben het ontzettend mooi gevonden. En ook de dames erbij, dat klonk best goed. Maar blief mannenkoor. Veel succes. Dadelijk ook weer moet ik geloof ik nog eens een keer naar Tilburg volgende week. Veel succes in Tilburg. Veel succes overal in Nederland, waar je ook maar komt. En Horst promoten kun je dus overal met dit geweldig koor. Bedankt. En Horizon, of de jongens van Horizon, zo moet ik het eigenlijk nemen, de mechjes van Horizon, die zitten dadelijk nog een keer terug. Die krijgen straks de bloempjes. Mag er maar geen zorg toes, we hebben nog bloemen zat. Intussen gaan we weer een filmpje draaien over Horst Centrum. Een heel mooi filmpje en ook dat is weer een stukje Horst-promotie. Mannenkoor, bedankt voor uw optreden en heel graag tot ziens de kerst in. Juist de kerst in, dan zien ze ook weer hier. Dan nodigen we weer gans Horst uit om hier in het gasthuis te komen luisteren. Bedankt en tot ziens.
Zo, dames en heren, we zien er weer. We zien weer terug in het gasthuis. Voor te zetten met een cultureel programma. Ik moet op de eerste plaats eerst even vertellen dat we op het eind van deze avond rond de klok van 11:15, nee 10:30 denk ik, nog een verrassing in petto hebben. Het stond allemaal niet in het perscommuniqué wat van de week is uitgegeven. We gaan namelijk nog, en heel veel mensen zullen we er ontzettend veel plezier mee doen, een stukje revue van 1985 laten zien en laten huren. Uit 1985 gebeurde het nog allemaal de Horster Revue die toen 10 uitzendingen hier in het gasthuis heeft gehaald. Dat gaan we straks nog even terugdraaien hier vanuit het gasthuis live. Maar voordat we zoiets zien, gaan we verder, weer moet ik zeggen, op zijn Horster met het Horster Saxofoonkwartet. Toch niet iets wat je elke dag op de televisie ziet. Maar ik moet zeggen, ik heb ook altijd heel veel aandacht en heel veel plezier gehad aan het instrument, de saxofoon. Een geweldig instrument waar je geweldige, prachtige, donkere klanken uit kunt halen. Ik denk dat ik het tamelijk goed zeg. Zij gaan het Horster Saxofoonkwartet gaan direct een eerste stukje spelen van pakweg 125, 150 jaar oud. En dat is nog geschreven door de mensen in de saxofoon het uitgevonden en de hette jawel Adolf Sax. Voordat ze dat gaan doen wil ik toch eerst even de mensen aan u voorstellen. Helemaal links vanuit de kamer, vanuit de huiskamer en vanuit het gasthuis gezien, Jacqueline Huis. Oh, applaus. Er zijn nog heel veel soorten saxofoons. Zij hebben een sopraansaxofoon. Dan daarneven zit Wiel Lemme met een bariton saxofoon. Oh, in het midden. Ik zag het heel even verkeerd, maar dat neemde mij niet kwalijk, Jeus Smits. Want Jeus Smits, die zit neven Jacqueline direct erneven met een tenor saxofoon. En aan deze kant zit Hart Delissen met een alt saxofoon. En nu mogen ze van mij gaan beginnen. Ik ben heel benieuwd. Het is licht werk. En het eerste stukje heet E 14. Dat zeg ik toch goed. Premier E 14. Allah, daar gaat hij daar.
Na het eerste werk, uit de romantiek mag ik wel zeggen, wordt een modern werkje gespeeld. Je zou kunnen zeggen, na een werk van 1,5 eeuw volgt nou een werk van 1,5 maand oud. Deze compositie van Vincent Lamers wordt voor de eerste keer uitgevoerd, zodat je zou kunnen spreken van een wereldpremière. En ze hebben het extra bewaard voor vanavond, voor O en voor O2's. Hier komt het Horster Saxofoonorkest. Bedankt voor uw bijdrage aan deze avond. Ik mag wel zeggen, 3 mannen, 1 vrouw. Ze komen allemaal van de verschillende verenigingen uit Amerika, Fanfare van Amerika, van de Metric en van de Hengelsum. En dit is puur liefhebberij en dat doen ze met heel veel plezier. Maar ik heb gehoord van Jeu Smits dat ze nog heel druk elders willen optreden en er nog heel veel aan gaan doen. Maar het klonk al geweldig. Heel hartelijk bedankt voor uw medewerking en het verdiende bloemke van Vera. Bedankt en wie weet, tot ziens. Voordat we weer gaan, moeten we natuurlijk weer heel even wat wegzetten en heel even weer wat opbouwen, want we gaan dadelijk verder met een bekend duo M&M. Voordat we dat doen, hebben we weer een klein infofilmpje dat gaat over Hegelsum en Grinsveen, door ik zo uit de kop te weten. Gero aandacht voor een leuk filmpje van Grinsveen en Hegelsum.
Zo, we kunnen weer verder met ons programma. Ik had je straks al gezegd, het duo M&M. Je hoeft ze eigenlijk niet aan te kondigen, je moet het natuurlijk wel. Want ze zien al zo lang bekend in ons Limburgs, maar ook door boete, het duo M&M. Ik wil ze geer verzoeken hier een stuk of 5, 6 liedjes voor ons te zingen, van nostalgie tot humor. Mat Kramer en Hendrik Wum, het duo M&M. Zo, een goedenavond, dames en heren en mensen toes. We beginnen met een we beginnen met een nostalgisch getint liedje. En daarvoor gaan we inderdaad even een klein stukje terug in een tijd, namelijk toen er nog geen douches en volautomatische wasmachines waren. Toen kende een moeder in feite 2 wasdagen. Zaterdags de hele rij kinder en 's maandags de klier die ze een week lang aan hadden gehad. Maar het was in de schone tijd. Want met groene ziep kreeg een moeder toen alles schoon. De sopketel wordt heet gestokt. Zolang wie zal het water kokt. Dan in de kuip en in verrien. Wordt er gewassen van top tot teen. Het is of ik het nog voor mij zei. Als nummer 7 in de rij. De vuut wat zwart, de negel vies. Het water alles lauw en gries. Groene ziep, zo'n dubbel blok. En een borstel gebroekte moderrok. Groene ziep, niks was gezonder. En obedent, nog even kupje onder. De pyjama was al klaargelag. Naar bed passen met oren vaag. Negel geknipt, de haar gekemd. Een schone onderboks en hemd. De groene ziep die rook nog fris. Op zondagmorgen in de mis. Maar dags daarna, hij mam het zwoer. Dat ook dan weer was dat woord. Groene ziep, zo'n dubbel blok. En een borstel gebroekte moderrok. Groene ziep, niks was gezonder. En obedent, nog even kupje onder. Groene ziep. Zeg, Mat, kende je Frans? Wie? Ja dus. Want wie, dat is Frans voor ja. En je moet in Horst ook wel Frans leren praten, want de Horster middenstand gaat langzaam maar zeker zo'n beetje op de Franse toer. Zie de innocentrum en je ziet de voet en je kijkt is goed, wat zit er daar? De winkelnamen hier van onze middenstand, daar ving de onderhand geen bal meer aan. Dat weten ze zelf ook en er komt her en daar zoer vuur en overanderingen. En daarom kun je, als je het lezen kunt bij ons in Horst, gedistingeerde Franse namen ze. Bonjour, madame, zet me bij la belle, wat ving de G van deze oerbel?
Raak niet in paniek van de prijzen chic. Het is het allerneeste model. Bij rendezvous kost het dineren. Geledo eten is flamberen. Wie is er met de Franse flauwekul begos sobrier? Wij dachten van wel. En een Franse naam klinkt een beetje chic. En het trekt publiek, neem dat maar aan. Achterblijven kan niet, want de middenstand mikt op elke klant en imaka. De stienstroot gonzen onder andere veranderen helemaal. En strakke sprukt de klant van den Horster middenstand. Ongemerkt en aardig wordt je Frans. Parkeren de op de Place Lambert en voor een loerzie naar Kwakpierre. Voor de kakmadam heet Bouvier en Moei Bidet in de collectie van Sanitaire. Antoine Duflits eet op shoppen, een kropsalade van La Poppe. Wie begint er als er alles Frans is met iets nees. Sobrier, dat wordt weer Schubert. Ja. Ons volgende nostalgische liedje, dat gaat over iets dat de mensen vroeger eigenlijk gaan niet hadden, maar wij door ons manier van werken en jachtig leven eigenlijk steeds meer van kregen. Maar we ook veel mensen eigenlijk geen rood mee weten. Vrije tijd. Vroeger moest me niks als werken, vroeg het bed uit, vroeg erin, dat de al liet het niet merken, ook wel eens met tegenzin. En het was ook geen erge, kreeg de iets niet klo vandaag, laat maar liggen, ach want mergen, komt er rennen nee een dag. Vroeger ging het leven langzaam en van niks doen hadden spiet, maar wat doe je nou in godsnaam met die zie je van vrije tijd? Tegenwoordig, als je werk hebt, werkt een uur of 8 per dag. Tussendoor heel gauw lunchpakket en wat rennies voor de maag. Heel wat vrije oren zien er, soms wel erg monotoon. En gevraagd weer net als kinder, zeg, wat zullen we schoon doen? Vroeger ging het leven langzaam en van niks doen hadden spiet. Maar wat doe je nou in godsnaam met die zie je van vrije tijd? En dan is er ook nog deeltijd, ATV of duobaan. Dat is nog meer vrije tijd, maar wat vangde er mij aan? Vroeger ging het leven langzaam en van niks doen hadden spiet. Maar wat doe je nou in godsnaam met die zie je van vrije tijd? Maar wat doe je nou in godsnaam met die zie je van vrije tijd? Ja, beste mensen, je zit hier vanavond in de zaal en er zitten mensen thuis, maar er is eigenlijk ook niks fijner als thuis in een eigen luie stoel voor de televisie te liggen en nou met de kabel 16 zenders en de afstandsbediening in de hand. Knip, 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 knip. Ja, het is voor het erg mooi troef op de vaderlandse buus. Allemaal herhalingen van een Bels of van een Pruis. En dan doet de af en toe al eens een dutje. Of gegriept werd naar de pinda's of een nutje. Ja, we zien de grote namen van de oude KRO. En wie kijkt er nou in godsnaam voor de lol naar de EU? Josje Brink en al die andere bekenden. Er wordt de ingehuurd door Jopie van den Ende. Gezet als denken, ach, flikker op. Oei. Met de Josje en André van Duinenkop. Oh ja? Ja, la, maar het publiek wil Veronique. En ook series met veel erotiek. Ze willen quizzen, moeien missen, geen politiek. Amusement, dat is een trend. Ja, la. Voor de VARA klinkt er straks een requiem misschien.
Mede door de RTL Middermenner magazine. Koop maar gauw een satellietantenne. Dan kunt je ook aan die blote grieten wennen. Straks schaffen ze in Rome bij het Vaticaan ook een eigen televisiezender aan. En dan wordt Hever Os de Zuiderling, bisschop Gijssen de eerste zendeling. Hij zorgt ervoor dat aan elke mis onbevlekt te ontvangen is. Oh ja, oh la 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 la. Geen Veronique voor de katholieken, maar wel spreuken uit de encyclieke. Humane vitae, onthouding periodieke. En wat mende, wij niet kieken, nee, nee. Dat kan ook gebeuren. En dan gaan we nou even met z'n allen naar de allermooiste en zeker de allerdurste Neebouwweek van Horst. En die het niet Kapellerhof, maar daar kunnen we zelf van overtuigen, dat is Daak Kapellerhof. Als ik toch eens geld had, ja bedabbedabbedabbedabbedabbedabbedai, kocht ik bij sober jede karmenij en elke dag bij derriks vlei. Hai, ik zou niet meer gaan werken, ja bedabbedabbedabbedabbedabbe, dat is toch wel tof. En ik kocht mee ook een stukje grond, ergens midden in Kapellerhof. Ik bouw een huis met marmeren vloeren en een dubbele garage. En vanzelfsprekend met dubbel glas. Ik wil een badkamer met een bubbelbad en ook met een bidet. En een tuinhuisje van Interchalet, als je dat maar weet. Als ik toch eens geld had, ja bedabbedabbedabbedabbedabbedabbedoi. Geloof me niet dat ik naar Zeeman ga, daar ga ik naar Jansen Nooi. Hoi, met zijn mooie klieren, ja bedabbedabbedabbedabbedabbe opgedoft. Ja, dan denkt iedereen meteen, die woont zeker in Kapellerhof. Want in die wieken, voor Nijerieke, koopte ook de korneerij. Anders stelde door überhaupt niet mij. En elk huis het van voor en van achter en nog sommige op zee. Op zien mens een dakkapel of 3. Als ik toch eens geld had, ja bedabbedabbedabbedabbedabbedabbedabbedots. Maar wij kriegen nooit zoveel bijen, nooit zoveel bijen als die van Slots. Dat was dan tevens ook de eerste ongesponsorde reclame. In ons laatste liedje, de willen wij een verschijnsel van Horst bezingen dat we allemaal kennen, dat we allemaal ook meegemaakt hebben van klein tot groot. Namelijk Horster Kermis. En Horster Kermis, dat is niet alleen meer dan 100 jaar al de snoepkroon van Kamp Smop, maar dat is ook van Wilhelminaplein naar Lambertusplein lopen en weer terug. 10 keer heen en terug geweest, wat hebben we gelopen? En dubbeltje, waarom in de test, een bekams nog wat te kopen. Rikke tikke op een roet, jude vet of spekken. Plekken regen, hand en snoet, van aan het wienbollekken. Kermissek en veter erop, alles hij kam smop. Met 16 jaar, toen leven wij van Martina Mereske aan de kroom van Kamps voorbij. We dronken al een glaske, bij hoe begauw, een zak patat, geen jude vet, geen spekken. Maar 's woensdagsavonds net voordat de kermis ging vertrekken,
wordt bijkans het leste geld voor snoepjes neergeteld. Nou stiert er nog die carousel en ook de schommels zien er, maar daar vagiert dit keer de bel voor uw eigen kinder. Ze strolde en ze lachte toen ze op de pertjes zoten. Ge zit weer in gedachten, zo hadden zelf genoten. En vurkt er ergen hij dat ik bekams weer tik, tik, tik. Bedankt. Dank u wel. Dames en heren, 2 jongens waar we heel trots op zien en die de bloemkes echt verdiend hebben van het Sfera. Proficiat voor uw optreden. Ik moet zeggen, zolang we met Horst nog volop blijven bouwen, kunnen we nog lang liedjes maken. Vanavond is er weer een zaak geopend. Daar kunnen we misschien wel atletiek herhalden in die zaak, 80 meter horde of zoiets. Je moet van tevoren wel een verzekering afsluiten aan de balie. Wie weet, een tip voor de buurt straks. Jongens, bedankt. Ik weet ook dat je per heel toe opgetreden hebt en door uw tweede cassettebandje hebt gepresenteerd. En het had ook niet voor niks de tweede. En voor de mensen thuis hier in de zaal, als je het nog niet hebt, we krijgen nog Sinterklaas en we krijgen straks nog kerst. Een mooie tip en een mooi cadeau voor vanavond. Misschien een klein beetje reclame, maar dat mag wel. Bedankt en Geer, tot ziens. En succes straks in de carnavalsstoet. We gaan naar ons volgende optreden en we zitten tamelijk goed aan de tijd, dus maak ook geen zorg. We maken er een gezellig avondje van, ook hier in het gasthuis. Straks krijgen we nog een muziekje. Wij gaan nou verder met een klein stukje infofilm over Meetrik en Meldersen. Tot dadelijk.
We zijn weer terug in het gasthuis en we vervolgen ons programma. Hadden we straks een saxofoonkwartet, nu hebben we een koperquintet. Het koperquintet ontstond uit de muziekvereniging Fanfare Concordia en Meerdrik. Je bent allemaal, als gemeente Horst kent schitterende fanfares en zo ook de Meerdrik. Spontaan ontstaan uit die fanfare is dit koperquintet. Normaal spelen ze best wel wat zware klassieke muziek, maar voor vanavond willen ze ons iets leuks, iets lolligs aanbieden. Ze beginnen met de Zurichmars, dadelijk, maar voordat ze door aan beginnen wil ik ze eerst toch even aan u voorstellen. Met een bugel in de hand, en dat heet maar alleen een fanfare, een harmonie heet geen bugel, dus wat dat betreft kan het niet missen. Een bugel in de hand, dat is Ron van de Beuken. We hebben er ook 2 dames bij. Een van die dames is Henny Jansen en ze heeft ook een bugel. Een hele moeilijke naam, zei ik. Marleen Giomini, zo zeg ik het goed, ze heeft een hoorn. Je ziet geen Horstermechje, denk ik, hè? Toch wel, echt Horstermechje. Maar geen Horsternaam. Sjaak Jenneskes, die heeft een trombone. En we hebben nog een Sjaak, en dat is Sjaak Hermans, die heeft de bas. De Zurichmars. Het zeiden al, Zurich dat leed alleen maar in Zwitserland een Zwitsers volksliedje. Succes, jongens. En dan te weten dat deze mensen pas een jaar samen spelen. Geweldig wat er nou al allemaal uitkomt, zou ik zeggen. Ze blijven even in Zwitserland, want ze gaan verder met een Zwitsers volksliedje met een koekoeksfluit. Heel apart.
Het derde nummerke wat zij zullen spelen is een Hongarische dans. En het zal ook heel bekend in het gehuur klinken dadelijk. Het is van Johannes Brahms. Heel bekend. Het voorlaatste nummer, het Foursome for Brass. Het is geschreven door Anthony Spurgin. En dit is echt voor een kwartet. Dus in dit geval zal de bas even op de reservebank gaan. Maar je weet het allemaal, in het voetballen bijvoorbeeld verdiende op de reservebank net zoveel. Dus ik kan geen kwaad.
Als leste in het muzikale optreden hebben ze een liedje in kerstsfeer. En dat mocht zo langzamerhand aan. Succes, Sussex Carol. Bedankt, Zetvera, het Koperquintet, Concordia, Matrix. Ze hebben nog een eigen naam, zeggen ze. Ze zien nog allemaal een beetje bescheiden. En ze hebben er ontzettend, ja, ze worden toch wel wat zenuwachtig voor dit optreden. Maar ik mag zeggen dat het schitterend wordt. We hebben echt genoten. Dit is een keer wat anders. Andere mensen op het voetlicht laten draaien en op laten draaien. En vooral nog eens een keer voor de televisie. Dat is toch wel meegenomen. Ik denk dat door de organisatie vanavond zeker in geslaagd is. Bedankt voor jullie optreden. En dan gaan we nou weer kijken naar een infofilmpje over Meetrik, eigen dorpje. Nee, sorry, Meetrik hebben we gehad. We gaan naar een heel mooi dorpje, want ons dorpjes zien allemaal mooi. We gaan naar Amerika.
dames en heren. Zo gaat dat ineens stoppen dat weer in beeld. Het is al wat later op de avond en dan kan dat gebeuren. Ach, het is niet zo erg. Gans Nederland kijkt nou ook weer niet mee. Het had je anders wel gemogen. De finale van het culturele gedeelte. De finale van deze avond. En de vierstelingen hier in de zaal. En er zitten hier wat vierstelingen die het echt verdiend hebben met de presentatie van dit mooie stukje werk wat ze geleverd hebben. Die gaan nou ook samen met auto's kijken naar een hele mooie finale. En dan gaan we even terug in het verleden. Vergeten dat nooit meer. Ik geloof dat de microfoon even zo veel. Ik weet niet of het toe ook zo was. Zou allemaal best kunnen. Vergeten dat nooit meer. In 1984 en 1985 herdochte Horst en gans Nederland het feit dat 40 jaar geleden de bevrijding had plaatsgevonden. In Horst organiseerde de stichting CC het Gastenhuis een tentoonstelling, een gedenkboek en een herdenkingsrevue Horst geziet een pleks gegrond. Jan Derks schreef de teksten, Joop Mittelmeijer de muziek en onder de bezielende leiding van Marianne Mittelmeijer voerde een orkest, een zanggroep, 2 balletgroepen en een groep acteurs en actrices een onvergetelijke herinnering aan Horst vuur. Tijdens en na de oorlog ten tonele. En ik mag zeggen met een grandioos succes. 10 keer in een uitverkochte zaal. Mensen moesten in lange rijen staan om een kaartje te kunnen bemachtigen. Plus minus 4500 mensen zagen deze revue. En aan het eind van deze avond een kleine terugblik. Sober, maar vol nostalgie. Want vergeten dat nooit meer, zag een oud-Horstenaar. Toen hij herinneringen ophaalde aan de oorlog en aan de bevrijding. Het eerste deel van de revue ging over vroeger. En dat deel willen de speulers en zangers ook nog één keer laten zien en huren. Dames en heren, het volledige zang- en tekst- en muziekgroep van toen treedt nou even voorop. En hier zien ze, ontvang ze met een lekker applausje. Van vroeger, alles anders, alles beter, alles goed. Vroeger kreeg je nog te zeggen, kwam er nog geen vreemde tegen. En hoe weer als je het en de keer vergoed. Dag meneer de burgemeester, dag meneer pastoor. En als je ze samen tegenkomt, ging pastoor veur. Dag meneer Van Bommel, dag meneer Toemeer, dag mevrouw van de Merendonk. Maar achter eure rugzakte Striebuske en Lei van de Hoofdstraat. En Kaatje en Gert Piemke. Van vroeger, alles anders, alles beter, alles goed. Vroeger hadden banken pacht en een stuk van het geslacht. En als je minder wordt, dan ligt de Owenhoed. We werkten op een stienoven in Tinderen, voor 9 gulden in de week. Daarheen met de fiets, weer of geen weer. En het was nog niks. Ons vaders, die trokken nog weer. Te voet naar Turingen, gans naar Polen. Holtzagen voor een ganse zomer. Ambtenaren en mensen bij het spoor hadden een tractement. En gewoon mensen hadden een gas hennen en een verken achter in de schop. En een grote huishoud was een bewijs van een sterk geloof. Een met joch en een kleine. De oudste wordt gijzelijk
En de mechjes wordt de celatrice. Eén ging er lichtig naar het klooster. Dat was toes weer een heel zorg minder. Iedereen kost lezen en schrijven, maar dat had het ook gehad. We hadden 2 soorten beginnen. Die van de mechjeschool en die van het gashuis. Zondags ging de 2 keer naar de kerk en 's namiddags naar het lof. En naar de hoogmis, toepen, bij Josten. In de Voorste Kamer stonden 3 dingen. Het Heilig Hart, de fiets en het meublement. Het Heilig Hart was pas echt als het geïntroniseerd wordt. De elders zorgden voor de kinderen. En later zorgden de kinderen voor de elders. En je had altijd een grootmoeder in huis. En als je diner had, wordt het nacht en erge. Want er hoefde nooit gebabysitten weren. Want alle kinderen moesten mee naar het land. We kenden 3 soorten sport. Hekschool haalden, appelen schuimen bij Wienhoven in de wei en mussen uithalen met Sacramentsdag. We hadden zwerkendagse klier en we hadden zondagse klier. De zwerkendagse klier waren vroeger zondagse klier geweest. Als je ze 3 zomers gedragen had, worden ze gekierd. Voor nog een keer 3 zomers. Dat was de mode. Vroeger, werd de nacht van vroeger. Alles moeier, alles vender, alles schoon. Pannen starten in de beken, pot vol losse stoepen steken. En de blijk dat numde toen nog geen gezond. Schoon als rotven, schoon als koel, schoon als blote. Schoon op me kniensprang, schoon op me uitleggen. Maar stiekem dachten we, Die rotkwekveurs, die stofweg, de slechte grond, dat schemelvier, dat vulkske van de hei. die arbeidswoningen, Aal in een armen ozel. Vroeger, werd de nacht van vroeger. Alles moeier, alles vender, alles schoon. Worden werkmens arme kloot, stemde neer of stemde rood. Als je er mooi had, dan hielden ze en woon. Je gaat boren en boren. De dikke boren, die wonden aan de meter. Je gaat boren, die had je patatten. En gaat er, die had je schietberen. Je had 2 soorten mensen. Eén soort stak de eierkolen en de andere slaan. Maar allebei pakten ze een plak kloeten in de pier. Gaat de kroetwes en het vindwater en het vertig-orengebed en de blaasjeszegen. 3 keer in de week gaf het gebrouwen patatten. En met de kermis boenen met boenen. Nakse kindjes in het groen gras. In juni willen woepen. En bokkes kook in de herfst. Zomers kaalde botermelk met peren. En 's winters bierpap. Waar je worm en vliegende vaan. Waar je de tering en de stupen. Wij beiden voor de arme negerkindjes. En voor de zielen in het vagevuur. Voor de zielen in de hel baten het toch niet meer. En voor de mierrest hadden we al een zat aan ons eigen. Toen in de crisistijd. Vroeger, werd de nacht van vroeger. Al den toemel, al den ozel, al den brood.
hoefde niks te vragen, was de goede kaart te logen, want de catechismus schafte altijd rood. Waartoe zijn wij op aarde? Hoe luidt het zesde gebod? Gij zult niet stelen. Wat is een vaste trommeltje? Maar stiekem doch niet, dat zesde gebod. 3 vaders van Broeds en Missie. En een bisschop Roegers in China. Zilverpapier smaak. Kindheidsoptocht. Al deze eren, dan haal ik ze dom. Vroeger, werd de nacht van vroeger. Al den toemel, al den ozel, al den brood. Mijn tiet wat worden riek, nou ik over met bekiek. En een beetje van halde kan geen kwaad. Het heeft al aan de crisis gelegen, zeggen we achteraf. Fascisme, dat woord, dat kenden we niet. Nationaal socialist zien als je arbeider wordt. Was dat zo'n schand in het begin? Was de NSB de centrumpartij van de jaren 80? Hier in Bruges, daar gingen ze weer aan het werk, de werkelozen. En bij ons bleven ze stempelen. De Hitler, die werd van aanpakken. En wij hebben Colijn. Er is niks anders ingevallen als de werkverschaffing. Spaaien in de beek. Wij hadden ons kunnen gaan, maar die zoot wiet weg. Keveler loog voor ons, wie doen erbij? Je had niks tegen de Pruisen. Ze waren familie van ons. En we kosten die eraan doen. Maar op één keer mocht je dat nimmer hardop zeggen. In één keer telde de grens weer. En bij ons eigen ging het ook voelen. Wie is er voor? Wie is er tegen? Vroeger houden ze zich ook met de kermis, die van de melders en die van de hei. En nou houden ze zich een lelijk woord. Voordat het oorlog wordt, was het bij ons al mijn oorlog. Erg genoeg. Was het allemaal uit overtuiging? Of was het ook uit eermoei? Uit haden niet? Uit meer zien als een andere? Of minder? Ook op een dorp hadden mensen in soorten. Dat was nou niet anders dan toen. Zo gingen we de oorlog in. En zo kwamen we eruit. We schreven 5 mei 40. Horsterkermis. De familie kunt op de kermis koffie. Er is rundvleessoep en pruimkeswek. En het pertjespuul kost 1 cent. Je had lotkamels en sokkerpeek aan de kroon van Kaamsmop. Je wordt de koning te riek met een dubbeltje. Vroeger, wat was het toen schoon? Vroeger, werd de nacht van vroeger. Al den toemel, al den ozel, al den brood. Vroeger hoefde niks te vragen, was de goede kaart te logen, want de catechismus schafte altijd rood. Vroeger, werd de nacht van vroeger. Al den toemel, al den ozel, al den brood. Mijn tiet wat worden riek, nou ik over wiet bekiek.
en een beetje van O Halde kan geen kwaad. Mijn titel wordt riek, nou ik over wit bekiek. En een beetje van O Halde kan geen kwaad. Toen vertelden we in de revue het verhaal van de oorlog. Het begon onschuldig. Met mobilisatie en neutraliteit. Nederland, toch moet de Schotten blijven. Maar dat viel tegen. We brengen nou een herinnering aan de liedjes uit die jaren. Sergeant, ze gooien met stenen, sergeant, ze gooien met zand. Ze gooien het tegen mijn benen, ze gooien het tegen mijn hand. En daarna komt de korporaal, kika, korporaal. Daarachter komt het hele spel van onze kolonel. Rats, kuch en bonen is het soldatendiner. Rats, kuch en bonen, doe daar je maaltje maar mee. Wie heeft de suiker in de echte soep gedaan? Wie heeft dat gedaan? Wie heeft dat gedaan? De hele compagnie die heeft het eten laten staan. Wie heeft de suiker in de echte soep gedaan? Blonde Mientje heeft een hart met prikkeldraad. Blijf maar thuis, prikkeldraad. Deze vesting overwint niet één soldaat. Het is en blijft prikkeldraad. Alle jongens maken haar het hof om spijt. Maar zij handhaaft steeds strikte neutraliteit. Blonde Mientje heeft een hart met prikkeldraad. Blijf maar thuis, prikkeldraad. Sergeant, ze gooien met stenen. Sergeant, ze gooien met bommen. Toen herdochten we ons gevallenen. Namen die ik lees tussen kapotte graafstien. Mensen die ons bevrijding mogelijk maakten. Ik lees die namen. Ik ken er een paar van huren zeggen, want ik was er toen nog niet. Maar in de revue kwamen ze tot leven. En we zongen. En de mensen geen oorlog, geen gevecht en geen geweld. En de mensen willen leven zonder zorg en zonder geld. Maar de mens maakt zich nog altijd en een hele dikke wies. Van deze wereld maakt hij nooit meer dat verloren paradies. Van deze wereld maakt hij nooit meer dat verloren paradies. En de mens zit geen oorlog, geen gevecht en geen geweld. En de mens zou willen leven zonder zorg en zonder geld. Maar de mens maakt zich nog altijd en een hele dikke wies. Van deze wereld maakt hij nooit meer dat verloren paradies. Van deze wereld maakt hij nooit meer dat verloren paradies. Na de pauze wordt het programma gewijd aan Horst van 1945 tot nu. Aan de wederopbouw na de oorlog en aan de enorme groei die Horst doorgemaakt heeft. Het eerste nummer na de pauze ging over Horst van toen. Wat is er nog van over? Zien we niet te gauw geweest met het afbreken van al dat oude? Horst, waar zie je gebleven?
Ze zeggen, ze zeggen, ze zeggen, ze zeggen. Ze zeggen, ons Horst is een dorp dat left, dat goed bij de tijd is gebleven. Dat stevig uitzien naar is gekruid en dat is niks overdreven. Worden in 50 geëmigreerd en kwamden bij ons nog eens kijken. Je zult hier niet weten wat je zocht, o Horst zou je er nimmer op lieken. We voor de oorlog het open veld, ons dorp in zijn arm heel gesloten. Daar wonen al mensen, daar zien de huis, als trek uit de grond geschoten. Wat is er gebouwd en wat is er vernield? Ze dochten, gauw weg met dat alde. Maak plaats voor wat nees, ons Horst moet verhoed, en er is niet antwoord in gehouden. De oorlog was gedaan, toen is het losgegaan. Horst, waar zie je gebleven? Ik ken ook nimmer terug. Je wordt zo schoon, zo ouderwets. Nou kiept hem mee, zo gries, zo flets. Ik denk het keer op keer. Als Horst, je ziet er niet meer. We hebben gelachen met de JV Prut over het jeugdwerk na de oorlog. In de Mussenbuurt Blues hebben we de gek gestoken met al die Hollanders die Horst zo nudig wil je vertellen hoe het hier allemaal moet. Maart Wismans zat bij het einde kulke te praten met de einde over al die moderne fratsen waar opa generaal mee was. En ten Hoeimakers, die bracht een prachtige tekst over de kerk van vroeger en nou. Het is voort zo koud in de kerk. God, wat is het voor koud in de kerk? Het is krek of van het er trekt. Ik weet niet wat ik er anders aan merk. Maar het is toch koud dat het verrekt. Vroeger hadden we geld geen last, of het nou zomer of winter wordt. Al veel het kostte misgelang, gegonkt, maar niemand ging geer. Al zat de alt achter de bank, of stond de tegen een peleer. Al veel het kostte misgelang, gegonkt, maar niemand ging geer. Bij de preek, daar viel de lichting in de sloop. En bij de zegen, daar worden gevlogen. En de volgende week hadden we stiekem hoop, dat u elders het dit keer niet zogen. Maar wat gok dit, of wat gok docht, zonder kerk vulden we een stuk ermer. Naar zo'n richtige biecht worden opgelucht. En van binnen een gasgraden warmer. Met Kerstmis, al lag ook dik de sneeuw. In de nachtmis vergoten dat aal. Er waren 3 missen. En toch gingen 3 in de Latijnse taal. Met Pasen, daar kwamen de klokken terug. Karju, wat luidde die daar. De blijdschap liep me over de rug. Me kreeg de glad henne wel wat. Mijn dochter, wat wachtte lang met zijn armen. Maar je durfde net hier naar buiten te gaan. Die laatste droogde allemaal samen. Daar zaten daar tussen de anderen in. Het kerkboek en de rooskrans bij. En je had dat mechje al lang gezien. En pas bij de zegen zag ze ook. Je kreeg de communie nog op de tong. Aan zijn lange bank op de knieën. Maar als ze dat nou nog stond, had dochter toch stiekem aan vrije.
in het lof om 3 uur, zou ze de weer zien, we kregen het alweer weer van binnen. Maar ze was er niet. En deken de bie zong voor van Maria te minnen. Het werksvaat, dat gaf zo'n lekkere reuk. En de godslamp leek te knipboegen. Me kende iedere bibelspreuk, anders zou het niet doen. Gezong doet de kop, egal wat het wordt. Het Tanto Margo of de Deum. De nagel helemaal in het spoor. En zo tinderneven, daar gee eum. Wie weet of het al genade vond bij ons lieve Heer. Maar wij worsten wat er geschreven stond. En voor de rest praktiseerden hem meer. Tegenwoordig is het graag omgekeerd. Ze maken ons niks bewijs. Wij zien te sleum, te geleerd. Iedere tijd het zwoezele prijs. Maar onder de streep had het niks gebad. Dat vragen, dat willen begrijpen. Twijfels hebben de mensen zat. En mij is het hem aardig te kniepen. Vroeger was op zo'n moment weg. Vulden we een moment heel sterk. Maar daarbinnen, daar is het wordt zo leeg. Het is wordt zo koud in de kerk. Mensen, nee praktiseren. Bekijk het leven van de bierkant. Je moet het mooi aan met het goeie nemen. Want geluk heeft me niet in de hand. Mensen, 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 mensen. Nee praktiseren. Al giet het zwevel en is het leven zo. Zolang de wereld draait is één ding zeker. Vandaag of meer gebruikt de zon weer door. Zolang de wereld draait is één ding zeker. Vandaag of meer gebruikt de zon weer door. Mensen, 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 nee praktiseren. Bekijk het leven van de weekend. Me moet het mooi